professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vist er nou weer uit? Professor Snoot zit op het huske. Hij fluit een fleurig veske. Onderdoor hing het een kalender, maar plaatsjes van bisten en al je namen. Romke staat erop, en Vetsje, en Pieter, en Titus, en de professor ook. Het is een Jiddisch kalender. De professor hiest de broek omheen en leest op een kalender. Vol alle uitvindings op een stokje. Hoe 2 dagen had Vetje, Pieter, haar Jidje. Ja, dat staat op een kalender. Oh ja, en Pieter die zal wel een taart bakken. En de andere besten die komen vanzelfs met pakjes. Maar ja, dat vind ik zo gewoon. Hè? Altijd maar pakjes en taarten. De professor gaat boeten op het gas onder de beem zitten. Hij denkt en denkt. Geen taart, geen pakjes. Maar wat dan? Een bosje bloemen. Of een vuurwerk. Of slingers. Dit valt net aan. Wacht je. Daar komt Titus trompet om. Misschien weet hij wel wat. Titus! Titus! Ja, Titus. Titus, kun je toch mij helpen? Je maar Vetje haar Jitje? Geen tijd, professor. Ik moet naar de boekwinkel voor een mooie kaart. Dus Beppe is ziek. En dan stuur ik haar een kaart. Dan is ze misschien gauw weer beter. Oh, Titus, dat is geweldig. Ja, ik weet al wat ik voor Vetje keepje. Een kaart. Een hele mooie grote Jitjeskaart. En die stuur ik naar de post. Oh, Titus, dat is een wonder. Ja, ik zal lekker naar de boekwinkel. De Gerre kuieren naar de boekwinkel. Wat binnen daar een kaart. Hele rekken vol. En ze kan ook nog draaien. De professor jouwt een slinger onder rek. Het ding vlucht als een gek in het roen. Professor, dat kan net. Aast is alle kaart naar de grond. Och, nee, zo'n hond, Titus. Zo. Ja, hij staat er weer stil. Het lijkt het wel aan de armen. Hast du wel een kaart van je muzieke Beppe, Titus? Ik neem een kaart met bloemen. Of zal ik een kaart met een hinder sturen? Ja, een hapke. Nee, geen hinder. Dus Beppe is bang voor hinders. Oh ja. Die bloemen, die vind je vast heel mooi. Zocht, professor, daar stiert van het betterskip. Ja, dat stiert. De professor vindt de kaart heel mooi. Zal er ook zijn kaart van Vetje keepje? Nee, dat kan niet. Vetje is ommers net ziek. Hij sneupt en sneupt in de kaarten om. Hij weet net wat hem nemen zal. Een kaart met een bootje op zee. Of in je met ballonnen en slingers. De kaart met de sjongende beerkes is ook mooi. Er is ook in je met een grote taart met kjesjes. Hij laakt het om een kaart van een kool. Die had een strikje in een stut en een feesthoed op. De professor zucht het. Ik vind ze allemaal zo mooi, Titus. Zo schitterend. Dan keep je ze toch alle keer? Du bist een wonder, Titus. Ik heb ze alle 5. Ja, wat zal Vetje blij wezen als de post net 1, maar 5 jetjeskaarten van mij door de bus niet. De professor helpt 5 kaarten uit de trek. De kaart van het bootje op zee. De kaart met de slingers en de ballonnen. De kaart met de lekkere taart. De kaart met de sjongende beerkes. En de kaart met de kool. Ze keep je bij elke kaart ook nog een postzegel. Alles komt krees in een poetsje. Even later rennen ze weer naar de bisteboot. De professor gaat naar het uitvinderskamerke.
Ja, nu moet ik op alle kaarten nog de namen van Vetje Pieter schrijven. En het adres van de bisteboot, want toen was weer de post net voor waar die mooie kaarten binnen. De professor dacht sa zijn best. Hij had de tong uit de mond. Aan de ene kant schreeuwt er Vetje haar naam en haar adres. En aan de andere kant schreeuwt er... Lokweeske mooi de jedje. En dat is toch maar een oudbarge wiefke voor een meist. Van professor Snoort. Dan slikkert er de postzegels wierd en plakt ze krees in het hoekje. De kaarten binnen kleer. Hij maakt ze maar gauw op een bus dwaan. Hastig rint de professor door de gong. Hij kent de kaart van Titus ook wel even meenemen. In jet er fleurige muziek. Het komt uit Titus in Kemmerke. De professor docht de dooriepen. Ja, kom er maar in, professor. Ik maak je krijgt een veske voor Vetje haar jedje. Harkje maar. Geweldig, Titus. Wat een prachtige muziek. Dit zal Vetje wel blij voor wezen, Titus. Och, schitterend. Titus, zal ik de kaart van je beperk even op een bus doen? Oeh, dat is aardig van jou, professor. Dag. Dan kan ik verder met het veske ompelen. De professor rent naar de brievenbus. Hij smiet de kaart van de beppe van Titus door het gat. Dan zucht hij naar zijn eigen kaarten. Het binnen mooie kaarten. Maar ze maakt zich geen muziek. Ze binnen ijs heel gewoon. Zo Vetje daar wel blied maar wezen. Misschien vindt ze het veske van Titus wel volle moaier. Ik wil geen gewone jedjeskaarten. Niet zulke gewone. Ik wil jedjeskaarten met muziek. Professor Snoor draaft waarom naar de bisteboot. De kaarten had er nog in de poortjes. Hij stoot bij Titus trompet door de door. Titus. Doe mast muziek, maatje. Bij mijn jedjeskaarten van Vetje, wist wel. En begreep de Titus. Muziek. Nee, net heel dol, professor. Die kaarten hebben jou dus op een brievenbus dien. Linnen die van je beppe, Titus. De kaarten van Vetje die had ik nog in de poesen. Ze binnen wat gewoon. Nou dacht ik, wat muziek erbij, dat kan geen kweer. Ja. Ik geloof dat ik het begreep. Maar hoe krijg ik muziek bij die jedjeskaarten? Ja, dat weet ik ook niet. Je bent de muziekman op een bisteboord. En ik ben bang gewoon een uitvinder. Wacht even, ik zal die wel helpen. Dan maken ze de muziek en dan neem ik het op een bandje en dan sturen wij Vetje Pieter het muziekbandje met de kaarten tegelijk. Titus Scott Hollet. De professor heeft maar zijn malle uitvindings. Hij neemt de kaart van de zee en de boot met de vlaggen. En speelt het hele zefte wettermuziek. Het liek het krekt de zee. Bij de kaart maar de ballon docht de trommen. De ballon knap. Uit binnen de kjeskes van het taart. Wat moet ik nou bij de kaart van een kobe denken? Wacht je. Ik maak je boelmuziek met de toeter. Ja, dat is prachtig. Ja. Wat is toch mooi, de zongende beertjes, Pieter. Maar ik even jong? Nee, professor. Nee, dat moet maar net. Nee, daar heb ik een iets fluitje voor. Krekt, jongen, de beerkes. Vind je ook net? Schitterend. Titus is clear. Bij alle kaarten had er muziek maken. En de professor had alles op een bandje opgenomen. Nou moet er het bandje maar muziek nog inpakken. De professor ziet het in de kast om een papiertje en een strikje en plakboom.
Hé? Wat lijkt er op een planken in de kast? Het uitvinderspoesje. Oh, zal ik een beetje door de muziek en de kaarten straaien? Misschien ben de kaarten en de muziek dan nog wel volle mooier. Een heerlijk beetje, maar. Ja. De professor zal wat oer de kaarten struien. Maar dan stroffelt het er oer een uitvindersboek en ploft lang uit oer de vlieg. Het poetsje maar poeien vlucht door de kamer en valt Bob op een kaart net het muziekbootje. En dan gaat het mal. Alle muziek spelen troggelkoek. Sjongende beer. Boltende kei. Stwarm op zee. Lood geblaas bij kistjes. Knallende ballon. De professor slacht de poortjes voor de eer. Mis. Oh, het is weer heel dom, mis. De volle uitvinderspoesje. Alle bisten van de bistenboot draven naar de kamer van de professor. Ze stopje de poortjes voor de eer. Na 5 minuten wordt het stil. Heel stil. Het bandje speelt net meer. Er komt alleen nog wat reek uit. Ja, daar kinderen niet meer mee. Lokkig, de kaarten binnen nog heel. Vetje. Ja, vetje. Die kaarten, die heb ik van je gekocht. En de muziek, die is voort. Zal ik dan maar een versje van die jongen? Vetje jouwt hem een dikke tuut. Maar jongen hoed het net voor haar. Want de professor jongt zo vals als een kraai. Hey, professor Snuip! Van de